Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben een bijzondere aflevering, want we zijn op het Kruifkoord van Jurien Timber. Die is vanochtend op woensdag 11 juni geopend hier in de wijk Montagne. Dadelijk meer daarover. Eerst even het belangrijkste nieuws. Huizenprijzen explosief gestegen. De huizenprijzen op Curaçao zijn in de afgelopen jaren buitensporig gestegen. Dat zegt financieel expert Thomas Dommel vandaag in de Extra. Hij heeft de situatie geanalyseerd en roept op tot bescherming van lokale kopers. Om een voorbeeld te geven kosten woningen in Westpunt en Bandabouw 15 jaar geleden iets meer dan 100.000 gulden en nu soms meer dan 1 miljoen. Volgens Domhoff is het belangrijk dat voor veel bewoners de droom, de mogelijkheid open blijft om een eigen huis te kopen. Maar vanwege een tekort aan betaalbare woningen en een constante instroom van kapitaal uit het buitenland wordt dat lastig. Hij roept op tot beschermingsmaatregelen. Aantrekkelijk voor jongeren blijven, dat zegt het kabinet Pisas 3. Die is natuurlijk afgelopen maandag beëdigd en ze laten weten in een persbericht dat ze onder meer de problemen willen aanpakken die gepaard gaan met de grote hoeveelheid ouderen en de effecten daarvan op onze economie, maar ook op de sociale fondsen. Verder zal Curaçao zich richten op een beleid dat het eiland aantrekkelijker maakt voor jongeren en jongvolwassenen, zodat ze ervoor kiezen om zich hier te vestigen of na hun studie in het buitenland terug te keren naar Curaçao. Zoals gezegd, gisteren was de beëdiging van het nieuwe kabinet. We zetten beelden daarvan op Extra Journaal. De eed die werd afgelegd door Charles Cooper. Minister viel daar op de een of andere manier buiten het beeld. Maar u ziet, ook hij is een van de 8 ministers in kabinet Pisas 3 en natuurlijk de gevolmachtigde minister. Hij heeft weer de VVRP onder zich. Overdracht van ministerie BPD, dat vond dinsdagochtend vroeg plaats. Dus de beëdiging was afgelopen maandag. Gisteren vond de overdracht snel plaats, want minister Charlton Hato die heeft sinds augustus vorig jaar ook het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening onder zich gehad. Hij heeft nu het overdrachtsdocument overhandigd aan de nieuwe minister van BPD, Kimberly Louyantai. Deze liet weten blij te zijn met het overzichtelijke document waarin volgens haar veel gestructureerde punten zijn opgenomen en veel informatie in staat. Proforma zaak Alex Profacia, en dat is aanstaande vrijdag op Curaçao. Dan zal het gericht in eerste aanleg zich buigen over de tragische moordzaak waarbij een man op wrede wijze de moeder van zijn partner om het leven heeft gebracht. Het gaat om Jorge Alexander Profacia, die op 4 april van dit jaar 6 kogels zou hebben afgevuurd op zijn schoonmoeder in de woning van het slachtoffer aan de Tintamareweg. Er was al langer ruzie tussen Alex en zijn partner. De partner is naar de moeder gegaan en die probeerde te voorkomen dat hij met haar verder ruzie kon maken. En toen dat eenmaal gebeurde, heeft hij die vrouw doodgeschoten. De moeder, het latere slachtoffer, zou hebben ingegrepen om te voorkomen dat haar dochter meeging met de verdachte. En dit zou de aanleiding zijn geweest om een wapen te trekken en de fatale schoten te lossen. Vrijdag dus de proforma zaak. Douane krijgt nieuwe auto's. Dat heeft gisteren douane Hondenbegraden. Heeft een nieuwe vloot ontvangen. De overdracht van de voertuigen vond plaats bij Universal Motors. Het gaat om 8 voertuigen die aan de vloot van de douane zijn toegevoegd. Specifiek voor het transport van de honden die deel uitmaken van de brigade. Volgens de leiding van de douane is het korps bezig met het vernieuwen van hun wagenpark. En te beginnen met de voertuigen die worden ingezet voor de hondenbrigade. Er wordt gezorgd dat elke douanepost die een hond heeft beschikt over een goed voertuig. In goede staat ook. Ander nieuws is dat Fatima College sportmateriaal krijgt. Gisteren hebben ze een donatie van kisten vol sportmateriaal gekregen om sport en voetbal op school te stimuleren. We zijn nu op het Kruifkoord Jurien Timber. Ook daarmee wordt de sport gestimuleerd. Maar bij de Fatima College kregen vertegenwoordigers van Ajax en Sandals Resorts de gelegenheid om het startsein te geven voor de distributie van het materiaal aan alle scholen die deelnamen aan een speciale schoonmaakcampagne. En op basis van die campagne Future Goals werden speciale sportfaciliteiten overhandigd. Mooi nieuws, nog meer voetbalnieuws. Curaçao won gisteren met 5-1 van Haiti. En daarmee is het groepswinnaar geworden in groep C. Curaçao eindigde na de wedstrijd die op Aruba werd gehouden met 12 punten uit 4 wedstrijden. Ze hebben gewonnen van Haiti, St. Lucia, Aruba en Barbados.
en gaan naar de laatste kwalificatiepool die toegang geeft tot het WK voetbal volgend jaar in Amerika, Canada en Mexico. Curaçao speelde goed. 5 verschillende doelpuntenmakers en de eerste was natuurlijk Gervais Castaneer, die ook al in de wedstrijd tegen St. Lucia heel goed bezig was en 3 keer scoorde. Curaçao maakt zich nu op voor een deelname aan het toernooi van de Gold Cup dat deze zomer in Amerika en Canada wordt gehouden. En de kwalificatie voor het WK gaat na de zomer weer verder. Wij nemen even een break, zijn zo bij u terug met meer nieuws over de opening van de Jurien Timber Kruifkoord hier in Montaña op Curaçao. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Jurien Timber, we zijn hier op je eigen Kruifkoord. Ja. Gefeliciteerd. Dank u wel, dank u wel. Dat is een mooi gevoel, lijkt me. Ja, je zegt mijn eigen Kruifkoord, maar het voelt niet voor mij, het voelt voor de kinderen, voor de Curaçao, voor de scholen hier, de community. Maar ik ben wel zeker trots, vooral als mijn moeder zo erbij zit, mijn familie hier, mijn oma, geeft het een trots gevoel. Wat is je band met Curaçao nog? Je bent in Nederland geboren, maar hier liggen je roots. Hier liggen mijn roots en ik kom heel vaak familiebezoek. Ik heb heel veel familie hier. Mijn moeder is hier ook geboren en getogen, dus als zij hier komt, zie je ook gewoon hoe blij ze is. Leuk. En we hebben samen deze locatie uitgekozen. En gewoon de vreugde die ik zie bij iedereen hier, maar vooral mijn familie, maakt me gewoon ook heel erg blij. En Montaña is ook speciaal omdat er veel familie vandaan komt? Ja, ik moet eerlijk zeggen, mijn familie heeft geholpen met de locatie. Maar nu ik hier ben en de locatie ook zie, is het eigenlijk perfect. Tussen de scholen in. Ja, zo, het is perfect. Wat betekent het voor jongeren dat ze kunnen voetballen? Je zei het net al ook in je speech, hè? Dat werd benadrukt. Het is belangrijk. Ja, het is belangrijk. Het is belangrijk voor de kinderen. Het is belangrijk dat ze een plek hebben om te voetballen. Ik denk je ziet ook hoe mooi het is. Ja. Dus het is, je krijgt ook een gevoel erbij. En alleen maar mooi dat ik dit voor hun neer kan zetten. En samen met Johan Cruijff Foundation. En denk je terug aan je eigen jeugd nu? Ja, want ik hield ervan om buiten te spelen met mijn broers, met vrienden, om te voetballen. Om te winnen ook. Maar ook in Curaçao deden we dat altijd. En om dan nog een veldje te mogen plaatsen, ook juist in Curaçao, is alleen maar mooi. Je verdient het. Je hebt het hartstikke goed gedaan. Je doet het nog steeds hartstikke goed. Ja. En hier komen dadelijk ook hele goede spelers. Ja, het is alleen maar het begin van iets moois. Maar dan wordt Curaçao alleen nog maar beter dadelijk. Dat is een goed ding, denk ik. Dat is een goed ding. Hey, dankjewel. Hè. Succes. Je ziet het, de wedstrijd begint. Jurien Timber trapt af. Hier op het Kruifkoord. Jurien Timber in Montaña. Het is prachtig voor Curaçao. Het is mooi. Het is voor de sport. Tot de volgende keer.